Mevrouw Gioparto. Zo, goedenavond. Rita Hiwat, alles goed met u? Goedenavond en welkom bij deze live. Stefan Livo, Saipsa Papa, Angela Schafliet, wie zie ik nog bijkomen? Erik Saba. Geluid is na enge booster mi. Geluid is agers net mi batterijen morospang. Mensen, goedenavond. Buenas noches. Bonsoir. Viviad. Buona noche. Good evening. Ik zit vandaag in een live. Het is gewoon het verlengde. Je hebt onze waardebroeder Marcel Oostburg daarnet al gehoord. Voor de mensen die hebben geluisterd. Je hebt Dada daarnet ook gehoord en kunnen volgen. Want ik heb het gehoord en ik heb het kunnen volgen. Dada, de boodschap was duidelijk. U hebt vandaag naar Bakanatori geluisterd. Iarki DTV. Dus Iarki bijna alla pressie. Tenminste, je volgt alles aan op de voet. En no atoro gitok. Ja toch? No atori ogi finfini. Waarom ik dat zeg? We gaan tori finfini. Je hebt ze niet gehoord, maar item van de dag is niks anders dan die 8 miljoen. Laat me het zo, ik ga het afronden. Item van de dag is niks anders dan die 8 miljoen. En ik wil Surinamers bewust maken hoe die 8 miljoen is ontstaan. Van waar die 8 miljoen komt. En tot nu toe weten we niet. We hebben indicaties waar die 8 miljoen naartoe is gegaan. Maar zal het zo blijven of zullen we het hierbij laten? Daarover gaat die live. Ja toch? Mevrouw Brondestein, Nelke, alles goed? Maureen Beefrit Babel, Vijgo Sessie, alles cool? Toch? Dus Miwan Meku begrijpt, omdat hij Marcel Oostburg doet een oproep voor 1 maart. Ik heb hem gehoord, hij heeft iedereen opgeroepen die een warm hart heeft voor Suriname. Maar ik heb opgemerkt dat veel van jullie, zei Samai Crystal bij Luxemburg, veel van jullie nog niet snappen waarover het gaat. Jullie weten allemaal, Marcel Oostburg is NDP'er. Maar dat waarover hij praat, of waarover hij het heeft niks te maken met de NDP. Laat dat even duidelijk zijn. Hetgeen waarover Marcel Oostburg praat, wat hij ons uitlegt, heeft niks te maken met de NDP. Het is puur Surinaams belang. Waarom ik dat zeg? You say Rokotranga. Je weet, sinds het 2021 denk ik, of 2022, 1 januari, dat Sanamang begin pai BTW. Oké. Me actie omelesi pe amoni voor BTW ego. Alasan je pai BTW. Karkong. Wie zou een condoom schrijven je pai BTW. Dus dat min af gomorovara. Aansteker, sigaret, snoep. U ziet ze niet chingo bij sausage. U ziet ze bij ijsje. BTW je pai. En no man sape a BTW money ego. A BTW money no ik komt terug in een samenleving. Dus a 7 miljoen nou een deel voor a BTW sa we pai. A 7 miljoen nou een deel ik mopo uit je salaris na say no man ko uit no de a belasting sa je pai. A belasting money voor you sa je roko so tranga. Behalve dat je belasting money is zorgo de voerman. Je belasting money. Tante Cies, alles goed? Nog bedankt. Toch? Behalve dat je BTW money. E pai benzine gide voerman. E pai veiligheidsmannen gide abani.
Behalve dat je BTW money, je belasting money, en pay haar telefoonrekening voor de man. En pay haar stroomrekening voor de man. En pay water de man. Je belasting money na eng en pay DNA leden ook toe. Het belasting money vindt dat hij naar apart baka. Maar de rest voor je belasting money go ook toe in een 7 miljoen. Tak subsidie mopo na fire water. A subsidie money dat is maar bem subsidieer eigenlijk sanokong. Ook toe go in a 7 miljoen. A extra money die je pay staatsbedrijven. Ook toe de in a 7,8 miljoen. Dus a 7,8 miljoen zijn furu aan of NDP. A 7,8 miljoen zijn furu aan of Marcel Oostburg. En of Siebrano Pique. En of meneer, en of mijn brada Renwig Govaert naar Hannaslus. A 7,8 miljoen en of Renwig wat even bij de Renwig Govaert kan de lijstschrift minobogo. Gewoon wat hebben ze baru. Goa Aruba of Goa Pres go tire met me qua $500,000 over de rust dat bij dat met de 100% even mond dat bij de Renwig Govaert. Toch? Jorgen Mauni zei het mijn brada. Dus a 7,8 miljoen dat hij na unu money. Na unu money. Dan mine tak ete over de rechten naar de wetter. Met tak nou puur over a money san fufuru. Wala mala sabi. Dat a regering zou abjanono de. Alla de tumang. Oren wie je bent hier nou? Goedenavond, heb je al lang gezien broer. Toch? Alla de handelingen sa e pleeg nou de. Minister, if we herinneren hoe me betego in het verleden. Dat een regering die zie, nou een ideaal regering, die onnodig staan nog vanwege de verworvenheden, maar vanwege een spanning sa heers in een selectie die zie, een knockout selectie. Abob na een VAP, mevrouw Purpera gaat met u, abob na een VAP, no dit op walen, en nooit debet dit op walen, nooit desa dit op walen, en nooit dokong dit op walen ook toe. Omdat de eerste opdracht voor VAP voor Chan bij voor ruim Bouterse naar Brunswijk op. Mi lego uit ook dat vanaf 2021, 23 maart, bravo naar Chan wansan bekopsa, vanaf kotak alasanja, maar wan kese bede, wan grit bede, de man dat op walen. Tak de mij doelek de man de boe naar de schreefie, naar toneel. Dus onvergeet dat aan dat. Mi betego ook toe. Wie slaapt in de democratie? Kom, look even me lezen laatste pisja onder de zee. Sabenzi. Kotok. Wie slaapt in de democratie? Mi vergita baka piseren. Kan de familie denk zo voor of mi tak zo voor. Kan de wafuka schrijvingen bija. Wie slaapt in de democratie? Mevrouw Hurtak. Vergeet nog eens wanneer in de life. Met Aksu Baka. Wie slaapt in de democratie? Mevrouw Blokland, dankjewel. Wordt wakker in de dictatuur. Maar constante mi betakasani. Da omes ma beshele kon kik. Constante mi betegu tak na richting dictatuur wego. Da ubeshileki na aandacht mesuku. Mi besuku aandacht inderdaad, ja, maar mi besuku aandacht die misrevi, want me is genoeg aandacht ba. Mi besuku aandacht die a vraagstuk sa de kari democratie. En if you geboren in Sranang, moment zij geboren of je kon ta in Sranang, a eerste san sa je kies gratis, fos you kies je paspoort. Fos you make you ID card, fos you hal wan rijbewijs, fos you kies wan je eerste score diploma, fos you wisang, fos alla san say kisi bij de boxes, a fos san die je kisi na je democratisch recht. Danielle Lofosang, lang niet gezien. Toch is je democratisch recht. Mike Sepsa. Toch, en je democratisch recht, dat kan jou niet ontnomen worden, ongeacht suma de aan de leiding, de mannen maar take je democratisch recht voor naar je anu. En om democratie te behouden, heb je wetten, zijn er wetten gemaakt. En de wetten die zijn gemaakt, jammer genoeg, de wet Nomeki, voor bescherm aan normale bevolking. De meeste wetsen die man teki, bescherm
De zogenaamde biggie man dat penalok to say we de biggie man. Na so saka so abani. De wette bescherm ding. You go na winkrif omu de take one chocola. Da me sorry tak RBT ko skopi trowe. Mine takabung. You go in omu winkri de take one boru tege angre kiri me sorry tak skoutu e rei committee dape. De may bigyan chay guapos. Matte de ministers, presidenten, te de man dat doen sani. Dan heb je steeds weer een geluk. De man moet eerst terug naar DNA en hij moet daar in staat van beschuldiging gesteld worden, alvorens er een onderzoek komt. Praten we dan nog over wet en recht? A situatie in sa ukon fadononde inakondre. Wala mala saptak recht krong. Unoko dulek uno sabi. We ship duidelijk de san saip sanono de. Tak wet en recht no demoro. Democratie in Sranang no demoro. Vrijheid van meningsuiting no demoro. Saip sa mero lenger. Mero, alles goed toch? Toch? De san dat no demoro. No de na puur dans na de pijpen voor de man die zie. Sadema wan you do dat you do. If de man tak him tapi mo voor, want ze gaan er alles om doen om je mond dicht te maken. If de paai in one taking, de zijn scope to contact you. De laatste politieke zijn 1982. Maar a ting in Saudi no de man sap tak bepaalde san de man dumoro omdat grond tapu nes ribi. En alles say camera lai. Alles say informatie de. Bijna alles maar op een mobiele telefoon. Dus wist de no shiu Diego sma de san shiu. Die dwing de no shiu, die badwen sma de san film you. Camera beelden de alles say. Alle de san is me lego uit in het verleden mere. Meneer Marsa Oosterburg tak over. De man zet one set gang voor pot gwine wagi. Dan de man zo. De san dat hij misref betegi bafesi. Dat er scenario's op scenario's zullen langskomen. Maar je hebt scenario-schrijvers en je hebt scenario-lezers. Dus op het moment dat je een scenario-schrijver, dat je hoort rekening naar de scenario-lezers, want die ook dagelijks bezig zijn om scenario's uit te schrijven, dan heb je een groot probleem. Ik ben een van de scenario-lezers. Ik had jullie wakker gehouden dat de moukanga om een soort set, Gerard Letta, toch? De moukanga om een soort set na utapu, maar we moeten niet erin trappen. Als je hoe gaat met je? Zij sa jogo. Toch? En de set na sa de moukanga utapu, na walo groski set, de mou punt 1 de mou sukuf praten nu, en punt 2 wet en recht no termoro, want ze gaan de politie misbruiken om de wetten te vertrappen. Mensen komen leggen direct uit voor verstamapis disi. A case DC voor a 7,8 miljoen zoveel. There is no way out voor de president van de Republiek Suriname. A mag go kibri onder a rots sagwent kibri. A kan go kibri onder a gogo fat todo sabe show onder de tape ede. A mag go wase watra tende tingi go tro dapa India. A mag go pa wani if wet en recht e besta in Sranang. Dan moet de president de eer aan zichzelf houden en nu al bedanken. Kijk hoe lang dit zaakje speelt en luku omes masabasanikba, yushi a president kon spreken san teken. Jere wan voor de woordvoerder voor a president op een sluit. Yushi de VHP DNA leden salop contact taki. Jere de man takwan sani. Heb je iemand zien tegenstribbelen? Nobody. Omdat dit wat hier is gebeurd. Er is no way out. Hij komt er niet onderuit. Hij komt er niet onderuit. Ook al hoe je het weer draaien of keren. De president en zijn team. Ze komen er niet onderuit. Dit zijn feiten. Er is gestolen. Er is van ons gestolen. Niet eens van de staat is er gestolen. Het is van ons. Na unu belastingmoney. Toch? Zij sa stiko. Na unu belastingmoney. Na unu BTW sa we pay. Na a subsidie sa de mane gumoro. Ala de mon dat tigo gos don da pe. A president setentori. Pay wan pay man feng. Mi betegu taki. Tere man kons do an de mag. Na de pay man fos de man mus pay. A bigi money disi brief me. Na a pay man president pay. En vooral
Vooral van IT-ton van de nono de. Dat bijna een politiek campagne money VAP. Is ook een zegevallen. Van IT-ton van de nono de. Boomvoer maar hoorde ede. Dus ik denk dat een campagne per abode tak 60 go to superpersoon outron gewoon wa afzelfer superpersoon nanga sa do sukuf kisunu. Mensen aan money die tek jacomi tego ete wantron. Aan money anofu Marcel Oosburg. Aan money anofu Siebrano Pique. Aan money anok mopo uit de kas voor NDP. Taki te Marcel Oosburg karu 1 maart. Dat je vindt dat mi ano NDP dus minego. Mi ano fan voor Marcel Oosburg des minego. Het betreft de totale Surinaamse bevolking. Zelf je baby van 2 jaar, want a papa ving je pai BTW. A boy visa je zin go bij eisje je pai BTW. Dus ieder is erbij betrokken. Toch? Dus de hele klikje van Noor Mohammed, financiën, mi beleg uit ook toe. Mo fin hem tien zo mo bowen opgonen. Mi beleg uit dat ABOP, leider Ronnie Brunswijk, me oproep met die derde. Omdat mijn afcollega uit, omdat je het zit bewijzen de. Mi beleg uit dat ABOP, leider Ronnie Brunswijk, zoals don dat pelik VP, heeft geen melk te berokkelen hierin, in de regering. Hey, kondre hogrin. Wai die buzi. Zo niet Santa Abra. Dorp ja. Teneke krasi, teneke tobi. Im kraben de spiti, sonten ano ineke krabi. Sonten as my tobi uneki. Ronnie Brunswijk heeft geen poot om op te staan in deze regering. En het is hier weer bewezen toch. Dus, if minanga you must don wakti, a vice-president voor setatori dis gunu, if minanga you must don wakti, a nationale assemblee voor koopgi unu inatori disi, if minanga you must don wakti vanuit a regering of vanuit a politiek voor losa probleem dis op, dan mi kan tegen tak da beto libatori tide, leksofade. If na de maat wo wakti. Wij Surinamers gaan zelf moeten opstaan, het is ons geld. Na unu money de man furu. Eerste lees na money sabe furu dat na centrale bank. Tok, amon dati amoni sabe furu uit de staatkas. De miljoenen pe ome man pai ede en de bigi dago waka free. Hey, san! Chan, het van mijn bari. Of na mele say Carmine. Zeker de bezige wasi. Nee, pre ang noni de je Carmine. Boom, zet niet op me te. Oké, doe die telefoon uit, ga baden en bet die reigwa dorp go sriba oso tide. Hier het ook melesa, ne Carmine de debatkamer was hier nu niet de Carmine. Veeg het. Maar goed, mine drink your kasupu. Mile goed constant uit taki. Wie sa Ronnie Brunswijk wandu? Aman kisa voorzitterschap voor RVM. En u sapt de meeste sani is sana RVM. Baka? Hey, sang! Tok, amana voorzitter voor RVM, lek vice-president. De man voor financiën beweiger voor lange money, omdat VP nog bekeurig goed in de RVM. De man voor OW proberen om een lazy voor Dinasan en Baka Brunswijk nog keurig goed. Tot 3 keer toe Ronnie Brunswijk nog keurig goed. Daarom ik met Takalami Sani. Tem 4 sakage met sakage. Omdat hij het beter kan. Maar zoals hij denkt, eeuw aan de smalon tens revi. Naar de familie, naar de mativeng. Mek boom voor sanep salek nevesi. Maar aan erg, want eens revi heeft geen poot om op te staan. Dus wij gaan het moeten doen. Die RVM, nou een tweede lesie. Dus de teruggevallen op Chimchiwang. Kan je dat uno herkennen, uno herinner zo. Maar aan de eerste lezie, sa Brunswijk nog tekwansan aan, sa Chan drukken doro. Zijn jullie vergeten? Lekker de wand ook.
Zijn jullie vergeten toen we geen PG hadden, procureur-generaal hadden? Zijn jullie is Suriname vergeten dat Ronnie Brunswijk, de ABOP, tegen de benoeming van deze PG Garcia Paraxing was? Zijn jullie dat vergeten? Usap ete om een blakke man John Pota Ronnie Brunswijk tak samsa uno wan no man view. Usap ete? Dus mekaar de boom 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 san sama is be plan of doema me tegi om het aan pout fuk na pa de tapu ano be ma orengi de man. Amang no be wan benoem Garcia Paraxing futron PG tok. Bon voor sana man jompo na man tapu tok. Bon voor sana man rigeri vanuit de politiek schrevi, vanuit de oppositie schrevi, u jompo na man tapu tok en Garcia Paraxing. Die president Sitaki, a bevolking reageert trafasi. Die Brunswijk no bewan Garcia Paraxing, dat president bedenkt dat kom luka reactie voor een maatschappij, een maatschappelijke druk. Ko luku sot sei, een maatschappij, ik kies dat na unu ohora maatschappij in. Toch, die president Sitak wakti. Desma, no fene erg. En tegendeel de no one Brunswijk pot was of de no wakabakas aan Brunswijk, dat sa president doet. Ama teka PG na een presidentieel besluit dat want aki a waka sa Brunswijk na een presidentieel besluit ama teka PG omdat hij precies wist wat zijn belangen zijn. Hij wist precies wat hij daarna zou doen. Toch? Dan nou baka het is zo'n rate case some money 7,8 miljoen pen no one papier aan het klop. Dat Brunswijk baka sukuf horen tegen. En wie is ermee doorgegaan achter de schermen? Dezelfde president Chandrika Persat Santokhi die ons had beloofd corruptie aan te pakken. Nepotisme zou wij aanpakken. Al die boeven zou wij opsluiten. Het is diezelfde Chandrika Persat Santokhi die zich daarmee bezighoudt nu. Belangenverstrengelingen. Chandrika Persat Santokhi, eigenlijk min een kari president moro, want dat papiera volgens wet en recht. Het die je bari wet en recht, wet en recht, wet en recht, wet en recht. Dat is door een adena na schoolstraat. Nummer 2 dat pe Lelydorp na schoolstraat. Wat past die na schoolstraat? Boy, agripelus me breed ik no komoro saka you. Is van mijn spiti gwe ja. En net zo stranang o spit chan gwe boomfara. Spiti gwe no kon nooit moro saka you vervloekt you. Spit en puro vervloekt. Toch? Als zijn president dit is hebben beloofd voor zo'n mooi sani. Hij heeft het van kwaad tot erger gemaakt. En dit is net doe kibri. Dit is nou boem openlijk aan mij doen. Weet je waarom hij het openlijk doet? Weet je waarom? We hebben een samenleving die is gaan verslappen. We hebben geen strijdlust meer. We hebben onze ziel verkocht. Toch? U tek money naar de partij. Ja man. Papi. U tek money naar de partij. Wala malo tek money naar de partij. En wala maar goed in aangesproken. De vakbonden tek money naar de partij. Naar de regering. Je hebt bepaalde activisten dat tek money naar de regering. Bepaalde actievoerders dat tek money naar de man. Daarom kunnen jullie mail niet meer openmaken. Ik ben nog hier. Met nog een paar die je nog niet hoort. Midjaite. Principe en pre een biggie rol in een case ja. Vandaar dat Surinamers zo zijn verslapt. Omdat baka we go lekkie de man bakeri. Baka we go oppo anu gide man. Baka we go kreu no to gide man. Terwijl you nap no an no to sanang na een regering die zie. Dus je go kreu no to na de man sana an no to. Dus omdat de man op money make shilek de man een oplossing. De man een probleem. De man een vloek vak onder. Dat je go say do. Je gaat de duivel aanbidden. Lukuti de na depo de. Sanaman kon slap. Je hebt net zo'n chigroep. Dat dan milop 5 pompen gidense net boy. Je hebt net zo'n chigroep. Sa de vastberaden. En sa de doelgericht. Ik go door gewoon naar sa de bezig. Maar de meeste funu. U vervloekt nu. We longo take money na bakadoro.
Om de mek omentori fu broko mi sakatak pike ye go tek money baka pike anai uroko jane uroko if mi be tek money baka doro mine wama tak no de nei fes doro mine mo de tapi fes doro no de gitori if mi be tek mona baka doro tanga no me tak vrij da a vervloek disi fu een president sa usap tak amaris apon no spanhouding en metegi bonfuru funu metegu altijd dat deze man hij maakt geen blunders. Ano blunder, aan blunder. Die man is gewoon bezig. En mij voer de opdrachten uit. Sama moest voer uit. Amma moest voer de opdrachten uit. Sama kisi. En ano blunder de mij meki. Abob maakt geen blunders. VAP maakt geen blunders. Het is die onzichtbare hand die zijn werk doet. Het is moeder natuur die Suriname aan het zuiveren is. Alles aan de nadungru o kona kring. We leven in de openbaringen. Tembe tegu, luku mitegu altijd taki, a moment sayushi, story e bigeleki voor a coalitie, wil zeggen dat de coalitie niet meer op één lijn staat. A moment sayushi story e bigeleki abob, dan a VAP leking. Tori VAP leking na ABOP leking. Maar mi kan begin tegen no. If uno teka feti dis abra, gaat er niks gebeuren. A toris ook go in doofpot. Weet je waarom? Moet ik je zeggen waarom? Je wilt weten waarom, hè? Waarom denk je? If uno lek a bevolking no tek a feti dis abra, a tori again de doofpot. Waarom denk je? Kom luku if meedenkers denangami. Zijn er meedenkers met me hier? Waarom denk je dat dit verhaal, deze affaire opnieuw gaat in de doofpot? Het gaat om de president van de Republiek Suriname. Het gaat om een instituut, hoogste instituut. Ja? Hoogste instituut. Oké. Arkibon samotego tide. Fa brunsi dape. Brunsi aben tingi, sa chan sabi. Chan aben tingi, sa brunsi sabi. Want to tingi chan, no be wegi so hebi. Maar de wasa ap fu brunsi, wel be wegi hebi. No de, chan, fesi doti helemaal. Toch? Chan fesi doti helemaal no de. Toch? Amana no een schijn van kans. Wat denk je dat er nu gaat gebeuren? Terwijl UNO emeku zorgen. De man de natafrara onderhandel vouwzitting. Ze hebben stokken op elkaar en Nederland heeft op vele ook een stok. Ja toch? Nou de man de bezige onderhandelt tak vaka you fire me fire vouwzitting. Want godoro etewayari. You fire me fire vouwzitting. Dus if UNO no take over. If UNO no take abra no so. Dan is het gedaan met Suriname. If UNO no co-op srefi l'extra na man fuko bomedel. No na UNO ten fuko bomedel. Na UNO ten fuko bomedel no de. If UNO l'extra na man no oppo fuko bomedel. Dan mi kan tegen UNO taki. Dan is het afgelopen. Dit is een grote schande. Voor Suriname. Internationaal. Wereldwijd. En Chan, ik mag je eerlijk zeggen. Misschien beschermt Nederland je. YouTube dada. Toch? Misschien beschermt Nederland jou. Het is zo'n klein deel. Amoro biggie deel. Apo vergrootglas nee tapo. Olangakba. Amerika gaat dit weten. Ze gaan dit moeten weten. Spanje gaat dit ook moeten weten. Europa gaat dit moeten weten. Frankrijk gaat het moeten weten. N'oubliez pas, moi je parle super bien le français. Moi je parle très bien, pas très, super bien. Je maîtrise le français, la langue française. Y tampoco yo hablo muy bien español. Entonces eso me da ocasión para comunicar con esa gente.
Yo puedo comunicar en español. Y yo lo voy a hacer. En nombre de Surinam. Yo lo voy a hacer. Yo voy a dejar al mundo sabe más o menos lo que está pasando aquí en Surinam. Yo voy a dejar al mundo sabe quién eres tú oficialmente. Chandrika Passat Santoki. On est là ici à Suriname. Et nous on parle français, donc on va profiter de ça. On va crier au monde entier. On va laisser les gens savoir ce que tu es. Vous n'êtes pas le Chandrika Passat Santoki que vous montre au dehors du Suriname. Donc, tout le monde va le savoir. Everybody gonna know it, Chan. Amerika gaat het weten, Frankrijk gaat het weten, Spanje. Iedereen gaat het weten wie jij in werkelijkheid bent. Mi gente, van Ainang, los Antillianos nang, die mensen waar jullie gaan daar in Curaçao, Aruba, Bonaire. Mi mes ta binki nang, mita subi riba life, mita lagabos nang sa, kienge homber kita takana, mane eta perfect president pa Suriname. Ganya boso. Awel amita kina mita koi trabaho. Amita papia punang. Amita lagabos nang sa. Kung king bos nanta onderhandel. E gai kita el ladrong numero 1 di Suriname. Pabosa, gis pabosa. Toch, de wereld gaat dit weten, Chan. Niet via 15 of 16 kanalen. Via mij gaan heel veel mensen erachter komen wie je in werkelijkheid bent. Toch? Via mij alvast gaat de wereld weten. Frankrijk gaat het weten. Geloof me, ik ben al begonnen. Frankrijk gaat het weten. Amerika gaat het weten. Geloof me, de wereld gaat weten, boy. Ronnie Brunswijk. You be knap op podium. Chandrika Passat Santoki is de beste president waarmee ik heb gewerkt. Omdat ik hier ruimte voor zit. Chandrika Passat Santoki, wie aan Chandrika Passat Santoki komt, moet aan mij komen. Nadat hij bent toch, na Sem, bent u nog dezelfde mening toegedaan, VP? Na dit alles, na Sem taki dat je taki, doe betegi taki, lusha kou meka kou kon konyan kou meti. Say bari, na bubui bij kunu. Doe tegi tak, lusa kou meka kon slakta kou disi. Say meki, churi. Tidena dei. Mi tegi tak a kou disi say hornen tere. If a longwa bigi way, na bigi way yogo. If a longwa mindri foto, na mindri foto yogo. Lekfa SDU be koiri na foto, yanga chan be koiri na foto, na preciso if a gwa mindri way mindri foto yogo. We if na swampu ego of sabana, if na gotro ego eenmaal jora tere, na gotro yogo ook tu fea pei ne broko sondro fano hariu sakatu kome yangeng. Pea pei wane fadong brief me fea pei mus fadong, da betre arregeren bos, ma chan disi. No lip you like president er, waarnemend president, mika bige tegi dati. En isab a spelletje boom boom tak chan no lip you like president, waarnemend president, da is da Seilanchi. Ano dwing. Chan gaat het niet doen. En dat weet je, Ronnie Brunswijk. Toch, ama saptak ino dwing, want brief me ook toe huiverig chinso, voor jullie waarnemend president er moet tegi eerlijk. Want like vice-president pe bijna ne bema doen ex da omensan ek go bruya da lastang if you de like president brief me da min aftak furu da want tumasa de like say da ko wa kaina foto de mo gwe beru klap want you na president no. If no de you na vice-president de luka gedrag sa de mafia vertoond if you tron president fu sanang plus you na konu de mafia na gewoon de mo waka berman klap in na foto minute. Het voet na chal minute. Maar dat je scha gedrag voor de mafie zei de NC. Dus minokoru mensen. Een oproep voor 1 maart voor Marcel Oostburg. Is niet voor NDP'ers bestemd. Dus no NDP'er naf komt doe ik naar je orga. Het is niet voor NPS bestemd. Dus no NPS dat denk ik dat hey minogo want aan de NPS orga. Het is Surinaams belang. Het is belang van jou en belang van mij. We gaan daar aanwezig moeten zijn. En als het kan, kunnen we onszelf, we kunnen ook verspreid zijn.
Ja toch, je weet, we hebben niet veel agenten in Suriname. We kunnen behoorlijk verspreid zijn, want dit betreft iedereen. Je kan horen, er is een groep op luchthaven Sanderij. En vliegtuigen kunnen nu weggaan, want we zoeken aandacht. Je kan horen, er is een groep daar voor het kabinet van de president. Je kan horen, er is een groep voor het kabinet van de vicepresident. Je kan horen, er is een groep bij de Nederlandse ambassade. Er is een groep bij de Amerikaanse ambassade. Geloof me, dit betreft Suriname en dit betreft geen partij. Wij Surinamers gaan dit zelfs in handen moeten nemen. Wij gaan dit zelf moeten behandelen. Willen we de democratie alvast op zijn minst de democratie behouden. Willen we wet en recht staande houden, gaan we zelf moeten opkomen. Ano jugu jugu ummeki. Iere masal uitbero taki ano jugu jugu wogo mekdape. Wogo ondersteun a PG. Misap tak sowieso ade dat PG yo melde ziek. Misap tak sowieso PG no eus do wakti a ondersteun heeft minanga you. Misap boom boom tak PG no teka sanat fu bigi. Maar misa boom boom ook to tak boom voor sanamande sa wiki en e besef tak dis no mango sodoro. Dat wie zou het doen, wie zou het taki. If een volg wet en recht. Dat wist na mi ati mim hoor mi ide. Dat mek chan gono de offline. Dat meka deso tak wet en recht. Dan natuurlijk Ronnie Brunswijk, het waarnemend president voor een wajari disi. Gomit de verkiezingen. Dus brada nangasa Surinamers. Ik wil jullie op het hart drukken. Dit betreft geen partijbelang. Dit betreft geen politiek belang. Dit is nationaal belang. Na you money, na me money. A money disi 1 miljoen, a eerste tranche, kan go in een onderwijssector. A tweede tranche, kan go in een gezondheidssector. A derde tranche, de man beka jeb de vaneng de ambtenaren. Wis want 2 miljoen poti, me kwansan kom chin somoro in een pat of de ambtenaren. Want die zijn de bekendste, die zijn de geregistreerde slaven in Suriname. Ambtenaren in Suriname zijn geregistreerde slaven. Zien dat je steeds wel moet gaan registreren. Jullie zijn de geregistreerde slaven in Suriname. Jullie werken, maar jullie werken voor niks. Jullie hebben voor niks gestudeerd. Juist mensen die niet eens hebben gestudeerd, verdienen meer dan jullie ambtenaren. Somaru guascoro, somaru tekleri, somaru wiki voor euro matang, 5 euro matang, voor go leerles. Somaru waka om een kilometer, voor go tekbus, voor go tekleri. Want na de mangsano scoro, a de mate vernietigen kondre, a de man dat daar loopt toe. Dat wij wanna kondre draai. We leven in een omgekeerde wereld. Deze life gaat niet lang duren, maar ik hoop dat Surinamers deze life te harte nemen, mensen. Geloof me, dit is geen politiek belang, dit is Surinaams belang. Dus ik ben alvast een van ze die deze move zal ondersteunen. Hoe ik het zal ondersteunen, dat hou ik voor mezelf. Maar deze move zal ik 100% ondersteunen, omdat dit Suriname betreft en Surinamers. Kijk maar hoeveel gaten open zijn daar. Kijk naar de politie. Mankeer materiaal. Legre. Mankeer materiaal als een soort tilapia tree. Nee, niet 3, want 3 diri. Na tilapia of worstjes of de rommel dat we geven zodat die funyang. Ex-militairen moeten lopen bedelen voor een betere ondersteuning. Voor waardering. En dan zitten jullie gewoon, jij en je vrienden. En dit is niet de eerste keer tenminste. Tori die sleki maar moro tori de. Wanneer je dus want to stukken komen bij in, want to tori de het is aan lekete. En jij en je vrienden zitten gewoon te genieten van ons hard gewerkt geld, hard verdiend geld. Surinamers, deze live gaat niet lang duren. Het is Siebrano Pique die stem met onverwacht Bose Kondre. Waarom ik die live kort gehouden? Omdat Tamara mi de baka. Tamara mi de baka. Sonde morus. Monde mi de baka. Mohoru constant bezig. Mi wou kort sap zijnde. Dat tak bijna alasamba. Marcel Oosburg tak bijna alasamba. Mi no de. Na fin mi be wan fin en juno.
Omdat kan de was maar de say arkimi, maar no lop dada. Kan de was maar de say arki Oostburg, maar no lop mi. Kan de was maar say arkimi, maar no lop Marcel Oostburg. Dus dan hoop dat u hierin voor alle de kanaal. Want de meeste van ze zijn tjoep. De meeste mensen betaki mofo tapu. De meeste mensen beroep op mofo tapu. Ze zijn allemaal stuk voor stuk omgekocht. De goeie niet nagesproken. Nu kan ik je eerlijk zeggen. Koluke even daai. Dan mag je zeggen wat je wilt. Dan mag je denken wat je wilt. Ik mis een stem. Ik mis een stem. Me mis een sting. Ik mis die stem. Welke stem mis ik, mensen? Volgens mij moet ik uit live. Ik mis die stem. If a papaf me dat met de no de. Nee, het is geen DDB. Dit keer niet. Ik mis een stem. En dat na 100% abo mek jugu jugu. Helemaal geen Bordeaux. Ik mis een stem, mensen. Na zo snel weer vergeten. Mensen, ik mis een stem. Na zo snel weer vergeten. Ik mis een stem, boy. Uno dena birti schreef. Ik mis een stem. Edward Belfort. Thank you, Kristen Crawford. Edward Belfort mis ik. Dai shitaka gododis boseki. If boy, usap precies boy. Usap na nga Saudi bezig. Ik mis de stem van Edward Belfort nu. Belly betere snel dai comboy. Gadomus denangai. Dan mogen ze zeggen wat ze willen. Karwan en boy Poco Jones. Toch, ik mis de stem van Edward Belfort. Mensen, hoe tek me in lobby? Hoe sawan sweet neti? Pabelli, voor mij zei, beterschap. Ik en een aantal Surinamers, een groot aantal Surinamers. Hoe mij zei je, hi boy, belly boy. Edward Belfort boy. If Brunsi bij Arki Bonvoer Sani. Sayu be tegen. Tide na dei. Ayer konde dis kande no bodeja. Maar. Utek me in lobby. Lek van me teka uroko of me. Nangayu. Belang. In lobby. Fijne avond.